Let's go. Wie is gekomen met het idee? Jullie zaten in een auto, begreep ik? Ja, we zaten in de auto en ik dacht, ik zat zo in één keer, ik zei van ja, kunnen we niet een toertje doen in Friesland of zo? Ja, maar het was helemaal, het stond in de lucht geschreven, want het was even stil, 5 minuten. We zitten veel samen in de auto onderweg naar optredens. Precies, ja. Het was even stil en toen was hij dus daarover na aan het denken, tegelijkertijd dat ik erover na aan het denken was. Ja. En toen zei jij het en toen zei ik, nou gast, dat ben ik net aan het bedenken hoe we zoiets kunnen doen. Je moet het toch even zeggen. Het geert on, toch? Het geert on! Ja, Gerard, dat komt helemaal goed. Ja, ik heb er zin in, let's go. Let's go, dankjewel Willem. Woman, I need Moment, spetten. no midnight train. Oh no, now